De jongeren worden onderbracht in hotelkamers en krijgen begeleiding. Een soort omwenjenden binnen benauwd veroorlijst. Er komt jeugd op af, neem ik aan. Zij hebben ook vrienden, nemen zich mee. Worden het ook straathangers. Wij maken ons zorgen om onze eigen kinderen. Ik denk ook dat u dat snapt. Absoluut. En er zijn duidelijke regels over bezoek, dan wel mensen die groepsvorming doen rondom het centrum, dan wel met de eigen groep, dan met de groep die er gaat komen. De omwenjenden maakt haar zorgen hoe wat voor jongeren er krijgt komen in het congrescentrum. Nou, ik heb 4 uitsluitingscriteria, dat is TBS, primaire verslaving, ernstige gedragsstoornis en de zeden. Delicten. Ja, en als mensen dus daar haar schuldig om maken, dan kon ze er dus net in. Nee, klopt. Maar een soort omwenjenden binnen daar toch net geresteld. Ze binnen benauwd dat er te min tafersjog is. En ik hoop dat het, als het er komt, dat het goed gaat. Maar daar ga ik mijn twijfels een beetje bij. Hè. Er is dan een sliepwacht en er zijn 12 jongeren. En die kunnen eigenlijk in het weekend in en uit rennen wat ze zelf willen. Zoveel jongens pas om jou voor half binnen te wijzen. Er is een slechte verluchting in je boeten. Maar net elk is negatief voor de komst van de jongeren. Ja, ik vind het ook een meisje wat ik een plak heb zijn. Ik ben zelf, ik bewindvoerder van zijn cliënt. Ik zoek de problematiek. Maar het is net zo dat al deze mensen problemen veroorzaken. Als de opvang van de jongeren in het congrescentrum teruggaat, is dat voor een periode van een per jaar, om de Vrijburg in Drachten klaar is.